dat is mijn day one, mijn... Wow, wat kan ik allemaal zeggen over de bedrijf? Je zit Debbies! Debbies! Wat is er dan? Wat is er dan? Ik kan de camera, What's up, steltjesleven genieters? It's your boy J Cooler. Alvast welkom bij de nieuwe YouTube-programma, De Woonkamer. Ik hoop dat jullie ervan gaan genieten. It's your boy J Cooler. Ik ben vandaag jullie host. Kom op, geniet van deze video alsjeblieft. Kom op en laat sowieso een beetje love zien. Like, deel, subscribe. Ik zeg like, deel, subscribe. Weet wat ik ermee bedoel? Subscribe en like en deel. Ja. Like en deel. Deel met je hond, deel met je tante, deel met je moeder, deel met je oma, met iedereen. Ik wil dat je deze deelt, want dat gaat lid worden, ja? We out. Let's go. Hallo, ik ben JR, ik ben 24 jaar oud, ik kom uit Antwerpen. Volg mij op Snapchat, pirate03-98 of op Instagram, dat is musa.debele.184. En subscribe op deze kanaal. Ik ben Marta, ook wel genoemd Day of Marta, op YouTube, Insta en Twitter. Jullie kunnen mij volgen op mijn YouTube kanaal. Binnenkort zullen er meer video's komen. Winner Achi, A-C-H-I-I. Winner Achi on the gram. En A-C-H-I-I, Achi gewoon. Everywhere. Spotify, YouTube, famille. Pas qu'on parte ça parce que notre vie se ressemble pas. Ne dis pas d'arrêter tout de suite, ça fait longtemps que je suis dans ça. Non, je peux pas tout laisser, je me suis trop investi dans ça. Je peux pas tout laisser, je me suis trop investi dans ça. Pour un regard tu reçois des motos, aussi rapide que Mbappé quand je vois les stars. Ouais les gars, là c'est Besco le vrai. C'est retrouvez-moi sur Insta, Snap et sur YouTube aussi. Puis voilà, grosse dédicace à à ceux qui m'ont invité ici. Et voilà, j'ai rien à dire. Suivez-nous sur Insta, seulement. Il y a du sale. What's up, steltjesleven genieters? Is your boy J Cooler. Welkom bij de Woonkamer. Zoals jullie kunnen zien, vandaag ben ik jullie host voor vandaag. En ik heb JR hier bij mij en ik heb hier Marta hier bij mij. En we gaan het hebben vandaag over waarom zeggen meeste vrouwen altijd dat hun zeg maar dezelfde rechten hebben als mannen. Dus ik ben eigenlijk in de war. Waarom zitten vrouwen altijd in competitie met mannen? Ik ben confused. Dus daarom heb ik JR hier bij mij en Marta hier bij mij. En we gaan er eens over beginnen, dus let's go. Laat mij zien. JR, wat vind jij er eigenlijk van deze topic? Vertel mij eens. Ja, wat ik hiervan vind is dat vrouwen tegenwoordig beïnvloed worden door de westerse society. Ja. En ja, de maatschappij heeft daar ook benefits aan. Wat wil jij er juist mee zeggen dat de maatschappij benefit ervan heeft? Ja, zeg maar dat vrouwen als mannen gaan beginnen werken, zeg maar. En vrouwen moet ook meer gaan werken, eten brengen. Ja, ook zodat dat de ouders niet meer thuis voor de kinderen zorgen en zo. Zodat de school en dat de society hun zeg maar opvoedt. Nee, ik begrijp dat. Marta, zeg maar, wat vind jij erover? Ben je een beetje mee eens of kijk jij dat? Ik begrijp wat hij zegt, maar in deze economie waar we nu in leven, denk ik dat het handig is voor een vrouw thuis te blijven met de kinderen en tot de man naar werk gaat. In deze economie is het best wel moeilijk om zo te leven. Klopt, het is best wel moeilijk, maar de vrouw kan ook van het thuis geld maken en geld. Dus dat zij ook kan zorgen voor de kinderen. Ja, dus ik begrijp JR hier wel een beetje in. JR wil eigenlijk meer zeggen, zeg maar, van zeg maar, vroeger in ons ouders hun tijd, waar vrouwen gewoon vaak thuis en zeg maar, mannen komen thuis en die brengen eten thuis en wij eten ervan. Snap je, als kinderen. Maar wat jij bedoelt ook is, ik snap je ook dat dat in deze tijd niet meer kan. Maar aan de andere kant is wat ik ook vaak heb gemerkt, zeg maar, in deze tijd is ook zeg maar, dames gaan werken,
maar als die thuis komen, is er geen respect meer voor die man. Ja. Snap je? Want waar die denken waarschijnlijk van, ik maak nu ook evenveel als hem, dus ik moet hem niet meer respecteren. Dat gebeurt de laatste tijd ook heel vaker. Klopt, ik begrijp wat je zegt. Maar weet je wat het is? Je moet sowieso respect hebben voor je partner. En Ja. wanneer respect gaat, deed toch, beide kanten op. Maar ja, het is niet iedereen die zo is. Ja, en maar- het is ook een beetje, vroeger was het ook een beetje van, ja, de man heeft het geld. En die vrouw kon eigenlijk hem niet zo snel verlaten, omdat hij degene was die voor haar zorgde. En als hij niet is, kon ze eigenlijk niks. En nu is het zo van, oké, wij vrouwen, wij werken, we maken ons eigen geld. Dus als ik niet meer met jou wil zijn, ik hoef niet meer met jou te zijn. Maar waarom is dat En ik zo? vind vaak, vrouwen gaan niet zomaar zo tegen hun man doen. En als hij iets wat hij doet, waardoor ze zich zo gedragen. Nee, snap je? kijk hè, ik zeg je echt eerlijk, sommige dames zitten wel eigenlijk zo in elkaar. En een man kan voor een dame zorgen die helemaal brok is, die niks heeft, maar dat kan niet andersom. Waarom Ja. is dat zo? Waarom is dat zo? Waarom, ik ben van mening dat, omdat van nature dat de man moet zorgen voor de vrouw. Ja, klopt. Maar ik bedoel, zeg maar, een vrouw zal dat nooit doen, snap je? Zo van, oké, jij bent brok, maar ik heb wel een beetje iets, wij kunnen dat samen een deel, zodat wij later iets kunnen opbouwen, snap je? Dat ik jou ook succesvol kan maken, snap je? Dat er niet alleen langs de aan, maar dat zal nooit, dat gebeurt niet, snap je wat ik bedoel? Er gebeurt heel weinig. Er gebeurt weinig, klopt van Snap je? Dus ik vraag me af, waarom is dat eigenlijk? Waarom is dat zo? Oké, jij bent een dame, Ja. jij weet, want je hebt bepaalde standaard die je wilt, toch? Ja. Zou jij met iemand gaan die niet echt heel veel geld heeft? Kijk, ik ben op een punt in mijn leven waar ik gewoon weet dat ik bezig met upgraden en al dat soort dingen. En ik vind dat mijn man daar ook op een bepaalde level moet zijn. En ik vind niet van dat je achter mij moet zijn, snap je? Ik wil dat we op een bepaalde punt zijn nog groter kunnen worden, snap je? Wat ik bedoel? Dus als iemand achter mij is, is het een beetje moeilijk om degene een beetje mee te trekken en zo. Maar waarom is dat moeilijk dan? Het ligt aan de situatie, zeg je eerlijk. En weet je, het gaat sowieso meer om iemands motivatie. Het gaat niet per se om hoeveel geld je hebt, maar hoe iemand gemotiveerd is in het leven. Als je ziet van je potentie, weet je toch, en je bent echt mee bezig van, je weet toch, je moet ergens komen, dan weet je toch, dat gebeurt sowieso met je. Oké, ik heb eigenlijk een speciale vraag voor jou. Nu, mijn vraag is, zeg maar, dat gaat nu echt puur over een dame. Waarom zitten echt dames altijd in competitie met een man? Bijvoorbeeld, laat me dit zeggen, hè. Bijvoorbeeld een man gaat naar een stripclub of zo, snap je? Die gaat uit met zijn vrienden, ja? Maar, en dan zeggen jullie, als jij uitgaat, kan ik ook uitgaan. Waarom is dat zo? Hey. Snap je? Ja. Want ik persoonlijk, ik denk van, als ik uitga, wil niet zeggen dat mijn vriendin ook moet uitgaan, snap je? Als mijn vriendin uitgaat, wil ik meegaan, snap je? Oh. Snap wat ik bedoel? Ja. Zo denk je, maar jullie dames denken er een beetje anders over. Nee, wacht. Maar mag jouw vriendin uitgaan? Wat? Ze mag uitgaan, toch? Ze mag uitgaan met mij. Met jou? Met mij, Dat zonder vond je mij al niet. niet? Nee, en ik mag wel alleen uitgaan met de boy. Wow. Ja, daar ben ik ook niet akkoord mee. Waarom niet? Ja, oké, hij is waarom met niet? mij, Oké, hij is met mij. waarom niet? Vertel me. Want als ik uitga, Beetje luid praten, ja. als ik uitga, gaat zij ook, want dan laat ik haar. Snap je wat ik bedoel? Dus, Ja. dus ja, dan gaat zij ook denken. Dus bijvoorbeeld, ik ga je een voorbeeld geven. Uw broer mag dat, maar jij mag dat niet. Snap je wat ik bedoel? Ja, Jij maar- gaat dat ook willen. Nee, maar Dus omdat zij vrouw is, mag Maar- niet uitgaan. nee, ik zeg niet dat ze niet mag uitgaan. Ze mag uitgaan met Met mij. jou. Snap? Jij mag wel van de haat gaan. Ja, maar oké, zal jij jouw vriendin alleen laten uitgaan? Met haar Sowieso vriendinnen. niet. Waarom Maar ik vriendinnen? ga zelf ook niet uit, omdat ik. Nee, oké, stel dat je ook uitgaat. Maar jij zegt vandaag is gewoon met de boys, snap je? We gaan iets doen, snap je? En jij gaat toch uit, snap je? Ja. Je kan niet je vriendin altijd meepakken met de boys. Klopt, Snap dat is wel je? waar. Dat gaat niet. Maar wacht even, uitgaan, want in uitgaan of gewoon uit. Ik bedoel uitgaan als uitgaan van zeg maar echt gewoon uitgaan, kluut en af en toe boys strippen enzovoort. Snap je wat ik bedoel? Nee maar, snap je wat ik bedoel? En hoe kijk jij erover? Ik was het eerst met hem eens, maar ik wil eerst horen wat hij gezegd had. Wat zou jij zeggen? Wat moet jij erover zeggen? Ja. Over wat? Mag jouw vriendin uitgaan zonder jou? Met haar vriendinnen gewoon.
Depends. Het depends om wat echt wil uitgaan in de Ja, buurt. wat we gaan doen. En ja, snap je? Oké, waarom niet? Stel je vriendin zegt, hey, kijk, ik kom nu even gaan feesten met mijn girls. Laat mij gewoon voor de day. Wat ga je zeggen? Waarom niet? Uitgaan niet net. Snap je? Dat is mooi. En jij, wat gaat jij erop Ik zeggen? vind, jouw vriendin vertrouwt jou om naar uit te gaan met jouw boys en al die dingen. Ik vind, je moet haar diezelfde vertrouwen geven en haar laten uitgaan met haar vriendinnen, man. Simpel. Ja, ik persoonlijk, sorry Marta, ik weet, wij zijn nu met 2, maar ik persoonlijk zal mijn vriendin niet laten uitgaan zonder mij. Want ik weet hoe jongens zijn, snap je? Ja, maar je weet nog hoe jouw vriendin is. Als jouw vriendin niet wil, dan wil zij niet, hè. Het is klaar, snap je? Nee, maar kijk, hè, dat is meer voor jullie veiligheid, want jongens zijn hongerig, snap je? Ze zijn echt hongerig. Dus, als jij met je vriendin uitgaat alleen enzovoort, en ik zit gewoon thuis en ik weet van, is een girlavond, snap je, is leuk, maar ik zit heel de tijd in mijn hoofd te denken van, fuck, ze is nu daar. En ze zijn nu aan de bos naar haar aan het kijken. Time. Maar ik weet hoe mijn vriendin eruit ziet. Ja, klopt, maar we kijken, maar. Nee, we kijken. maar dat is anders. Dat is een andere jaloezie in ons. Snap je wat ik bedoel? Alleen bij mij dan, ik weet niet hoe dat bij jou zit. Hoe zit dat eigenlijk bij jou? Ik ken niet zo dat jaloezie in jou van, fuck, en mijn vriendin is nu uit. En zeg maar, ze zijn nu andere boys naar aan het kijken. Ze zijn kwijlen van, Snap je wat ik bedoel? Snap je dat zo? Maar daarom ben ik niet voor uitgaan, snap je? Ja, nee, klopt. Maar niet alleen in de club gaan mensen naar jou mee kijken. Of school gaat naar haar kijken, of straat gaat naar haar kijken. Ga je jou nu voor altijd binnenhouden? Nee toch? Nee, dat ook niet, maar ik zou persoonlijk mijn vriendin nooit laten uitgaan alleen zonder mij. Wauw. Snap je? Ja, ik niet per se, depends. Snap je? Depends. Hangt af van wat zij gaat doen. Ik moet er zo altijd bij zijn, man. Sorry, ik moet er echt bij zijn, anders Dat is gewoon een bodyguard. Time, tot... Ik en jij, klaar. Snap je? Ik ga uit met mijn boys, kan gewoon, snap je? Als jullie gaan uit eten en zo, en ik ken jouw vriendinnen, no spannend. Ja, dan mag het. Maar als je tegen mij zegt, hey, ga uit met mijn vriendinnen, we gaan naar die club. Oké, beter nog, ik heb een vraag. Stel, jij zegt tegen jouw vriendin, doe dat niet. Ja? En zij doet dat. Wat ga je doen? Boos worden? Maar hoe boos worden, hoe gaat je ermee om? Snap je? Is dat disrespect of is dat geen disrespect? Ja, dat is disrespect, ja. Maar zij vindt dat een normale zaak. Bijvoorbeeld, jij zegt ja, ik wil niet dat jij zo'n half kleren naar buiten gaat bijvoorbeeld. Ja? En jouw vriendin zegt, maar ik wil dat aandoen, ik doe dat aan wat nu. En zij doet dat aan en zij gaat zo naar buiten. Wat ga je? Maar ik wist Wat is dat voor een Ze was wel streng zeggen, ik ga het aan. Niet dat ze achter je rug omging en ze ging het aan. Snap je? Ja, maar nog steeds, is dat een disrespect of is dat geen disrespect? Disrespect. Voor jou is dat disrespect. En voor jou? Zie, zij denken anders over. Zie, maar waarom? Kijk, weet je wat het is, man? Ik vind sowieso niet dat je man moet bepalen wat je aandoet. Ja, man, sorry. En je hebt haar zo ontmoet, jij wist, zij draagt sexy kleding en zo, dat je moet haar gewoon zo accepteren, man. Agie, wacht. We hebben jou nodig. Kom er even bij. Zit er even bij, man. Even. Is dat disrespectvol als jouw vriendin, bijvoorbeeld, jij zegt graag, ik wil niet dat je deze shit aandoet, dat is een beetje te naakt, ik vind dat niet aan, maar toch rolt zij die om naar buiten te gaan. Snap je? En is dat disrespectvol of niet? Hoe denk je erom? Sowieso, in die geval is dat sowieso disrespectvol. Waarom is dat disrespectvol? Want zij vindt van niet. Omdat je zeg maar tegen haar hebt gezegd dat je dat niet leuk vindt of dat je dat niet wilt, snap je? Ja. Ik vind persoonlijk in een andere situatie van, mooi, ik had gewoon houden bij deze, snap je, want dat is gewoon... Nee, vertel die situatie, we willen de situatie weten toch, snap je? Vertel die situatie. Gewoon in die geval, ik heb jouw antwoord al gegeven, ik vind dat ze fout is. Maar zij niet. Mensen, voor iedereen achter de schermen,
reageer sowieso hieronder wat je hiervan vindt, want wij zijn hier met z'n drieën, snap je? En zij is hier alleen, dus als jullie haar bek hebben, doe dat, snap je? Want, Eerlijk gezegd, snap je? als lang als echt je ziet, bepaalde plekken, bepaalde plekken waar vrouwen gelijk hebben, vind ik sowieso met je. You know what I mean? Zeker. Ja? Leiderpaard, snap je? Bepaalde plekken Ja, waar vrouwen gelijk hebben, Ja. of dat ze mannen nodig hebben in hun bek, ik ben daar. ja. I mean, ja man. Welke vlakte denk je dan dat een vrouw een man nodig gaat Interview hebben? is nog bezig, we zijn nog bezig. Wat? We komen nog. Pia. Nee. Ja, heb jij een vraag? Zeg maar, gewoon zeg maar vragen van waarom vrouwen dit nog steeds doen? Wie wil je bericht sturen? Zijn vriendin. Ah, Nee. ik zou zeggen, denk over een vraag. Die gewoon vragen van waarom vrouwen nog steeds iets doen. Voor welke reden? Jij had de vraag toch? Maar ik heb de antwoord daarop. Je hebt een antwoord op. Ja, op die vraag. Mijn Nee, vraag. op die vraag dat je zegt dat ik moet, in mijn hoofd moet stellen, toch? Ja. Maar ik heb een antwoord op die vraag. Ja, je hebt er een antwoord Ja, op, zeker. maar misschien die gaan er niet mee eens, dus zeg de vraag. Jij zegt de vraag is van waarom de vrouwen nog steeds Bepaalde dingen Ja. nog steeds doen en die vinden dat normaal, terwijl dat niet echt normaal is. ja, society beïnvloedt. Beïnvloed door het sociaal, een beetje muziek, media enzovoort. Nee. Dus, ja, voilà. En, dus eigenlijk zijn al nee. Dus, dat heb niet gezegd. wat zeg jij nu? Hij heeft gelijk, maar jij was aan het opnoemen, niet hè. En hij was gewoon niet aan het knippen, snap je? Terwijl de vraag voor hem was. Ja, maar hij heeft geantwoord, hij zegt. Maar ik ben wel akkoord met Maar hij zegt dames worden beïnvloed door wat er om hun heen gaat. Zoals media, laat me zeggen, Kim Kardashian bijvoorbeeld. Die worden daar zo beïnvloed door van, zij ziet er zo uit, ik wil er ook zo uitzien, ik moet er ook. En snap wat ik bedoel? Zo een beetje. Je hebt gelijk. Dat is wat je bedoelt Dat is toch? wat ik bedoelde. Wat vind jij ervan? Ja, weet je, het is sommige mensen wel makkelijk beïnvloedbaar, maar dat geldt niet alleen voor dames, hoor, maar ook voor mannen. Ja, maar Ja. algemeen, maar, zeg maar, is dat, maar bij dames is dat wel het grootste rol. Jawel. Ja. Er komt één lippenstift van één beroemde zanger, klaar, iedereen wil dat. Maar het is gewoon een beetje trend, hè? Ja, het is trend. Weet je, het Nee, is maar- gewoon trend. Dat is ook bij mannen. Bij jongens dat anders, minder, Ja. komt minder voor, snap je? Klopt, dat wel. I mean, Nee, maar, Ik merk wel bij vrouwen bijvoorbeeld, als er een leuke outfit is die een celebrity draagt, en iedereen het ook eens gaat dragen, zo echt een hype is. Elke feest zie iedereen elke feest hetzelfde dragen. Bij mannen is dat wel minder. Ja, dat is minder, snap je? Maar waarom is dat juist? Waarom? Wat is de reden erom? Mooi, trend is Ja. algemeen, maar er is een specifieke reden. Willen jullie zeg maar erbij horen of niet achtergelaten worden of zo? Of Nee, maar als iets leuk is, dan wil je het gewoon hebben, weet je toch? Dat is het meer. Het is niet per se ook voor diegene nadoen, maar ja, als je iets leuks is. Een betere vraag, hoe gaan jullie om met sociale drukte? Ja, sociale Ja. drukte, hoe gaan jullie ermee om? Sociale drukte, Ja. maar Sociale drukte is zeg maar wat er om jou heen gaat, zoals media enzovoort, wat je vaak beïnvloedt ermee. Bijvoorbeeld, je ziet iemand neersteken of zo, wat is jouw reactie erop? Vind je dat kut, vind je dat slecht? Of je ziet iemand met een hele dure tas en zegt van, damn, ik wil die ook. Wat gaat je doen om die tas ook te hebben? Snap je? Ga je beginnen hard werken? Ga je iets improviseren om zoveel geld te hebben? Om dat shit te doen? Of hoe zit dat eigenlijk in elkaar? Dat is wat ik bedoel met sociale drukte. Hoe gaan jullie ermee om? Specifiek. Ja. Dus je wordt niet echt lastig gevallen door sociale media, zeg maar. Wat er daarin speelt en zo bijvoorbeeld enzovoort. nee, want ik kies waar ik kijk. En jij vindt dat zelf op. Gaat dat? Wat? ja, ik bedoel, er zijn bepaalde mensen die zo zijn. Ik ben Ja. bijvoorbeeld ook zo. Ja, Want jij jij kiest weet, wat jij je weet wilt. wat zij willen doen. Ja. Jij weet waar ze mee bezig zijn. Mhm. Dus jij kiest wanneer je op telefoon gaat, wanneer je bepaalde dingen op telefoon gaat doen.
Ik bedoel, Stel je. en er zijn mensen die gewoon niks van weten en zijn gewoon op de telefoon en Ja, verdwaald blijven scrollen, scrollen en blijven. En dan urenlang. Crazy, waar denk jij ervan? Ik weet dat ik ook zo eentje ben hoor. Dat was scrollen, ik zie die en die mensen die ik niet ken en zo. Nee, ik zal niet zeggen ik ben makkelijk beïnvloedbaar. Dat zal ik niet zeggen nee. Nee. Nee, ik vind vaak mensen die makkelijk Denk je niet beïnvloedbaar zo van gelijk zo, even kijken, als je op mij heeft gestuurd, maar nee. Snap je? Of nee, even snel een mail, tik. Snap je? Dat is ook een rare gewoonte. Want, ik zeg je echt eerlijk, ik had dat vroeger wel. Vroeger had ik dat pak zo, voor coronatijden, ik was zo van, fuck, is iemand mij gestuurd? Terwijl niemand heeft mij gestuurd. Snap je? En is dat wegens dat je geen vrienden om jou heen hebt, of is dat wegens dat je echt meer in jouw gezin zit altijd? Hoe is dat eigenlijk? Ik denk lek op bezigheid en discipline, denk ik. Lek op bezigheid en discipline. Ja. Wat bedoelt jij ermee? Wat wil je ermee zeggen? Ja, dus bijvoorbeeld zoals je zegt, coronatijden. Ja. Je hebt veel uren vrij, snap je? Je hebt geen... als je niet werkt, als je niet naar school gaat, Ja. snap je, dan heb je... Of jij sport niet, snap je? Of je houdt jezelf niet bezig, dan heb je veel vrije tijd. Nee, dat is zo, snap je? Je gaat Maar- niks anders doen dan te doen dan telefoon. Nee, dat is Want zo. ik heb dat ook zoals je zegt, elke beeld die je kijkt... Kijk zo, nee, om te zien als iemand... Heb je dat nog nooit? Jawel, maar dat is echt vooral als ik me verveel. Als je je verveelt zo dan. Ja. Jij niet? Ik kies wel in de cocktail liggen. Ja, zeker. Ah, oké. Mensen, bedenk even voor deze, we gaan een kleine pauze nemen tot zo.